na ni mo Er kana. zijn vele mensen die niet As weten te met ko wie ze yende moeten mes te wandelen. warusinya. Zelfs dit moeten mensen Bo yuta leren. me te mo warusinya. Je kinderen moeten het ook Bo leren. mes te mo warusinya. Jij moet het zelf Bo no po leren. kana ko Je turende. kunt niet met iedereen Want de wandelen. Dios inspira gente. God heeft de mens geïnspireerd, Panan skibi. zodat ze schrijven. Su voluntad. Zijn wil Y de opschrijven. palabra de Dios. En in het woord van God Dios alaga skibi tanto cos bon paso como cos malo. heeft God zowel de goede als slechte dingen die zijn gebeurd laten Tapabo conocer opschrijven. su voluntad. Is dat je zijn wil leert kennen. Door de Dios su palabra. Door Gods woord Abo po discerning. kunt u onderscheiden. Boposa ko bota bom bezig. Kun je weten of erachter komen of je goed bezig bent. Of botanya sa ko botin cos di corrigir. Of er dingen zijn die je moet corrigeren. Dinge palabra. Het is in het woord. Yung book na school, não sabe ko Geen assim. enkel boek op school die vertelt je E dit. po bisabo na po doen een werkboek over die wiskunde, ko natuurkunde, ko doen bij uitkomsten die pregunta. Ze kunnen je een werkboek geven van natuurkunde en wiskunde die je de antwoorden geeft Puta, op me de tá sinabo vragen. algo ko bo aha se cos bom si of no. Die je ook aantoont of je de dingen goed of fout hebt Pero gedaan. nós sabiamos die book die vida. Maar we hebben het over het boek van het des levens. E botingo lese pa bom mês. En je moet het voor jezelf Não laga me lezen. lese pa bo. Laat mij niet degene zijn Lese die pa voor je bom het mês. leest. Lees het Então voor bota bem jezelf. essa costa ko belobo makinabo. En je komt erachter dingen die je niet door kunt de palabra voorstellen. de Dios. En door het woord van God Me por distinguir kan ik onderscheid maken entre bom e malo, tussen goed of slecht. entre luz e escuridad, Tussen licht en entre duisternis. vida e morto, Tussen leven en dood. entre verdade e vida, entre verdade e mentira. Tussen leugen en de Me tá onwaarheden. bolbe besabo. En ik herhaal het Door nog. de palavra de Dios, Door het woord van God me por distinguir kan ik onderscheid entre bom e maken malo. tussen goed en slecht. Me sa ora me se malo. Ik weet wanneer ik het Misa verkeerd ormi heb asibon. gedaan. Ik weet wanneer ik Abo het sa goed ora heb basi malo? gedaan. Weet jij wanneer je goed hebt gedaan of verkeerd hebt gedaan? Dos tres anos ora se Alleen malo. 2, 3 mensen die Bo- weten bo- wanneer bo- ze bo- iets palabra, slechts ori. hebben gedaan. Dan moet je het woord gaan lezen. 10 minutos conhecer palavra, Toen ik het woord nog niet me kende, tava tá assim malo, deed ik slecht. pensando como tá sendo bom. Denkende dat ik het goede deed. Por exemplo, Bijvoorbeeld, o mundo tá bisabo, de wereld zegt, tem 5 ende moe para cada homem. het zijn 5 vrouwen voor elke man. Assim o mundo tá bisabo, toch? Dat zegt de wereld. Antore, En ik, mas bisa, me tivesse bom. ik dacht, ik ga het goede doen. Ora, me também tem 5. Dus ik zal er dan 5 hebben. E a tour tá queda contento. Dan zijn allen blij. Bota como é? Begrijp je het? Pero me não tá conhecer a palavra de Maar ik Deus. kende het woord van God niet. Pero ora me conhecer a palavra de Deus, Maar toen ik het woord van Niet God meer zo'n leerde korte kennen, cultuur. moest ik allen afsnijden. para me portar casar, Zodat ik getrouwd kon Om zijn zo. met alleen één. que tá suficiente para mim. Die genoeg is voor mij. Amém. Amen. E que tá sumamente bendicionado para mim também. En dat ook Me ontzettend espera que um bani gezegend. bodi be também tá assim. En ik hoop dat de ene naast je ook zo voor je is. Então, a distinção é En die onderscheid, da a palavra de Deus para tanha. je vindt het in het woord van God. Pero hope bia, Maar vaak, nós tá mira of nós não que nem mira, nem entende lo que a palavra tá we bisa. willen niet nog zien, nog horen wat het woord van God zegt. Passou te coi me que. Want dat is wat ik E wil. gai ding mundo me que. Die vent in de Mas gosta su wereld. braça. Ik vind zijn spieren zo. Sim, você é sweet. Hij is Mas gostei. zo lekker. Pero ainda bij ik vind hem iglesia. fijn, maar hij gaat niet E naar de conhecer kerk. Deus. Hij kent God niet. Pero me querer. Maar ik wil hem. Pero aqui que a palavra de Deus está bisa. Maar wat zegt het woord van God? No drenta com jugo desigual. Ja. Geen ongelijkspan. Geen ongelijkspan. Pero toch nós não que ler esse texto aí. Maar toch willen we die vers niet lezen. Você conhece a história de Gênesis capítulo 6 over Kennen jullie- die homem nang de Deus que moe nang die hende. Kennen jullie het verhaal van Genesis 6? De zonen van God en de de vrouw dochters van de mens. van mens. Ja. Tá paar versículo op moeilijk. Het zijn een paar moeilijke versen. Pero se você usa common sense, Maar als je gezond verstand e gebruikt vou bij den 2 Coríntios nang capítulo 6, en je gaat in 2 Corinthians hoofdstuk e 6 vou link nang junto, en je ze verbindt met bota elkaar mira que Deus está papiando de jugo desigual. en dan zie je dat God het heeft over een ongelijk Que span. não está agradar a Deus. En dat God niet E behaagt. que bolonha há com problema seguro. En dat je je in de problemen zult bevinden. Pensei mês,
Ora Daarom, beleza, als je leest, se tem coisas que nós temos que corrigir, als er dingen zijn die we Laten we moeten ons rechttrekken, laten we dat ook doen. nós que viva nos mês vida lubidando, dia nós vamos para diante do juízo de Deus. We willen ons eigen leven leiden en vergetende dat we op een dag voor God Tu moeten staan. rende que denang, Iedereen hier e tu rende ribe mundo en que iedereen op de wereld tinko vai para diante de Deus dia. moet een dag voor God staan. E botinko do na kwenta razão. En je moet verantwoording afleggen. Eigenlijk ting ja, ora mi corre ribe koi, Soms zijn er momenten als ik hier aan denk, mi coração da bati. dan gaat mijn hart So mi kloppen. do na kwenta razão. Want ik moet verantwoording afleggen. Kusi mas se cos bom si of no. Of ik het nou goed of verkeerd heb gedaan. A mi no sacudi mo bati, Ik weet niet of die jou klopt, harder gaat kloppen. pero mi mente pota tranquil si. Maar ik kan wel rustig zijn. Paso mi tabay evaluar mi mes. Want ik ga mezelf evalueren of toetsen. Wak tur caminda, En overal kijken. e wak si mi apordona, En malaga onderzoeken los, of ik heb mas si vergeven, bom, losgelaten, mas si goed heb voluntad de gedaan. Deus. Of ik de wil van God heb gedaan. Antônio mi pota tranquil. En dan kan ik rustig zijn. Que conosco lobisa ribe dia de juízo e que conosco lobisa Senhor. Wat zullen we zeggen op de dag van oordeel? Wat Senhor, zullen Senhor, nossa profetizar de mon we- number. Heren, heren, we hebben profeteerd in uw naam. Nossa pone mang riba hende na word We sana. hebben mensen de handen opgelegd. Ze zijn Nossa genezen. saca demônio de mon number. We hebben demonen in uw naam uitgezet. Pero nosso dá se voluntad de Deus. Maar we doen de wil van God Nos niet. quer nos mescos. We willen een eigen ding doen. Anto quarte contexto que bota querer que bota atende. En wat denk je dat het antwoord zal zijn dat je gaat horen? Mas aqui bota atende, toch? Je weet wat Se je bobi gaat horen vacina, als je zo eta leeft. bisa nunca ma conocebo. Ik heb u nooit gekend. Vai foi mim. Ga weg van mij. Boso hasido de iniquidade. Jullie onrechtvaardigen. Você aqui que iniquidade? Weet je wat onrechtvaardig is? Então palavra que se porque sa significação profundo, botingo beleza boque de Ezequiel. Als jij de diepe betekenis ervan wil weten, Eta dan bi moet je mas het op boek bi mens di van lante dele. Ezekiel leren kennen. Het komt heel vaak naar voren. De definição de palavra iniquidade, Een van de definities van onaardheid tabi se assim aqui. zegt het zo. A mitasi lo que me quer, Ik doe wat ik wil, ku quem ku me quer, met wie ik wil, ora ku me quer, wanneer ik wil. yung ene tinati bisami. Niemand heeft me niets te vertellen. Awa et tipo de hende nang e, Dat soort mensen, ora Jesus bisa bai femi asido de iniquidade. toen Jezus tegen hun zei, ga Eta weg van mij, bisa no bai ontaarde. femi abo ku kasi lo que boque, ora boque, ku quem ku boque, yung ene tinati bisamo. Ga weg van mij, degene die wat hij wil doet, wanneer hij wilt, met wie hij wilt. En niemand heeft je niets te vertellen. Que se botong persona assim aqui denang, Als je zo iemand bent hierin, botingo bai delante de Deus. moet je voor God E gaan. botingo me arrepentir. En je moet tot berouw hebben. Botingo me pedir Deus perdão. Je moet God vergeving Mas vragen. seguramente se botou ene assim, Want zeker weten, zo iemand, bonota 30. je komt niet binnen. Vou ler na Mateus capítulo 7, vai Je né? kunt het in Matthäus hoofdstuk 7 Na lezen. versículo 23 está parado. Het staat geschreven in vers 23. Lê para moments. Je kunt het voor jezelf Então, lezen. é também papia. É também papia de dois tipos de persona não. En het heeft het over de twee typen mens. Ok, nós vamos ler Mateus capítulo 7. Matthäus 7, 23 zullen we het gaan Nós lezen. vamos papia de dois tipos de persona não. We gaan het hebben over de twee typen mens. E três tipos de caráter. En de drie typen karakters. Ok, Mateus capítulo 7, Matthäus hoofdstuk 7. na versículo 15 está começar. Bij vers 15 begint het. É também o seguinte. Het zegt het volgende. Tenha cuidado com o profeta falso. Que também ser que boso bestima nem carne, mas de padeng nanta lobo hambra. Nanang fruta boso lo conhece nang. Como te conhece? Entendemos? Hoe zul je ze erkennen? Awa tende wa kita bisa. Hende sakita wendroy for de mata de sumpiento, of figo for de bringamosa, assim na tur bom palo taduna bom fruta. E mal palo taduna mal fruta. Bom palo não porduna mal fruta, ni mal palo não porduna bom fruta. Tur palo, que não taduna bom fruta, ta worden gekap e tirado em candela. Assim nanto, nanang fruta, boso lo conocen. Okay, é coisa que está figurativamente. Dit is Figuurlijk. figuurlijk. Ja. Pero está papiando de gente, Maar het heeft het over de mens. donando comparação de palo.
Vergelijkende met een boom. Bom palo e mal palo. Een goede boom en een slechte boom. Kaya tama van die bom ende com mal ende. Dus het heeft er over de goed mens en een slecht mens. Ora dia di juicio llega no romano. Op de dag van oordeel, wanneer de oordeel komt. Mi que pensa que word declarar ibo Ik vida. wil dat dit over je leven wordt verklaard. Mi que ora nos para delante Dios nos tende e seguinte declaração. Ik wil dat als wij voor God staan, dat wij de volgende verklaring horen. Bing boso kuta bendiciona. Kom jullie die gezegend zijn. Bendiciona di mi tata. Gezegend door mijn vader. Hereda e reino kuta prepara pa boso. Erf het koninkrijk dat voor u is voorbereid. For de fundação de mundo aqui. Vanaf de fundering van de wereld. Esse botinga niet tende sei toch? U wilt het graag horen of niet? Of botinga niet tende saki. Of wilt u het volgende graag Hopi horen? bom mi bom e fiel servidor. Heel erg goed, mijn trouwe dienstknecht. Botava ta fiel den pouco cos. U was trouw in de E kleine não me dingen. encargava com hopi cos. En ik zal u belasten met 30. vele. Kom binnen. Toma parte de gozo. Neem Die deel persoon. aan de vreugde. Você tende sei? Wilt u dat horen? Quem que tende sei? Esse é a que Wie wilt het horen? Dat Atiene is que wat ik tende wil. outro, no? Er zijn mensen die het andere willen horen. Den boek de provérbio. In het boek van Spreuken, A palavra provérbio também foi de palavra latim proverbium. het woord spreuken in het Latijns komt van proverbum. Proverbium. Prium. Het significa que bisa simpel Het zegt, betekent een simpele gezegde e concreto. en concreet. Kuta expressar verdade basa riba common sense Die een waarheid uitdrukt dat gebaseerd is op gezond verstand. of experiência. Of een ervaring. De vou repetir. Ik herhaal het nogmaals. Provérbio significa Spreuken bisa betekent simpel een simpel e gezegde. concreto. Een simpel en concreet gezegde. Kuta expressar verdade basa riba common sense of experiência. Die een waarheid uit dat gebaseerd is op gezond verstand en een ervaring. Então, dinge boek die provérbio nos polesa com tata ta explica su you. In het boek van Spreuken kunnen we lezen hoe een vader zijn zoon uitlegt. Die dos tipos de Er gente, zijn 2 typen mensen, tres tipos de carácter. 3 typen Kuta karakters existir. die bestaan. E eu me que compartilhar algo de sei cubo. En vandaag wil ik wat hiervan delen. Passina nos por bira saber Zodat wij wijs kunnen e para nos worden por discernir. en zodat we onderscheid kunnen maken. Então, me que para nos ler Provérbio capítulo 1, Ik wil dat we Spreuken hoofdstuk 1 lezen. Provérbio capítulo 1. Spreuken 1. E me te lees voor die versículo 1 te 7. En ik lees van vers 1 tot en met 7. E também se provérbio nang de Salomão, e o homem de David, rei de Israel. Para conhecer sabedoria, que mende é motivo não tá para conhecer sabedoria. Een van de redenen zijn, hij schreef deze spreuken om mensen te leren hoe zij moesten Instruction. leven. Hoe zij moesten leven. Para discernir e dicho nang de compreendimento. Hoe zij moesten handelen in allerlei omstandigheden. Para receber instrução de conduta prudente, justiça, juízo e rectitude. Want hij wilde dat zij verstandig zouden zijn en eerlijk en oprecht in hun hele levenswijze. Para dar prudência na simples lang, conhecimento e discernimento na jovem lang. Ik wil de eenvoudige wijsheid geven, zei hij, en ik wil de jonge mensen waarschuwen voor problemen die zij in hun leven zullen ontmoeten. Gente saber lo tende e lo aumentar conhecimento e gente com compreendimento lo adquirir bom consejo. Zo kan een wijze nog wijzer worden en merkt een verstandig mens dat er nog veel te leren valt. Para compreender provérbio e parábola, palavra nan di sabinan e nan charada nan. Voordat hij deze spreuken goed begrijpt en weet wat er achter de woorden van een wijze schuilt. O temor do Senhor tá princípio de conhecimento, bobo nan tá despreciar sabedoria e instrução. Maar de basis van alle kennis is het eerbiedig ontzag voor de Heere. Alleen dwazen schatten Gods lessen en wijsheid niet op hun waarde. Amen. Ama lees een boekje de provérbio diferente bem. Ik heb het boek van Spreuken een aantal keren gelezen. E honestamente não tá turcos me tá compreender En dice. eerlijk waar, ik begrijp niet alles ervan. Ainda. Nog. Pero es nan como me tá compreender, Maar degene die ik wel begrijp, me tá purba encarando em prática. en ik probeer ze in praktijk te brengen. E não tá funciona En perfeitamente. ze werken ook perfect. Me tem exemplo na Bíblia de saque. En ik heb levende voorbeelden hiervan. Provérbio 22 versículo 6. Você sabe que tá bisa? Ja.
Spreuken 22:6. Weten jullie wat het zegt? Ito bisa train e mucha, of instrui e mucha, de camina que mesti bay. E hasta ore bira grande, of ore bira bio, elo no aparta. Is het bisa? Het zegt, leer een kind vroeg wat hij moet weten, dan zal hij later daarnaar leven. E esse tá exemplo bíblico de lo que como praticar. En dit is een levend voorbeeld van wat ik in de praktijk heb gezet. Pero para me train e instruir me eu, Maar om mijn kinderen te trainen en op te me voeden, mesmo essa aqui imitasse, toch? moet ik zelf weten wat ik doe of Mas niet. não vamos também ser com coach de beisebol, lugar de voetbal eta dona. Stel je eens voor, je gaat naar een coach toe van baseball en hij is eigenlijk een coach Que van bota voetbal. bem como eu, Je gaat met je kind pecinha tira bala, om een ballen te leren gooien. e coach nota tirador eigenlijk die baseball, En de coach is eigenlijk geen coach van een baseballer, pero die voetbal eta. maar hij is een voetbalcoach. Eta pecinha po Eurobase. Hij gaat je kind het verkeerd Então eu não aanleren. sei o que está Want haciendo. hij weet niet wat hij aan het doen is. Que meni ami por train, ami comica sa por treinos yunang. Zodat mijn vrouw en ik onze kinderen konden opvoeden en Nos trainen, mesmos era training. moesten wij zelf de training ondergaan. Nos mesmos era assim, como para atender com mucha. Wij moesten zelf leren hoe we met kinderen om Mas moesten sino gaan. nos por treinos yunang. Zodat wij onze kinderen konden trainen. É importante. Het is belangrijk. Bota me tu sim ler essa book como para tratar com you. Jij moet ook boeken lezen hoe je met kinderen moet omgaan. Então tu costa isso buta dal wanta kusuta. Het is niet alles dat zomaar meppen en trekken is. Bota tu sim papia. Je moet leren praten. Bota tu sim do na plumpje. Je moet leren complimentjes geven. Bota tu sim instruir. Je moet leren richting E geven. dor com nossa sei. En omdat wij dit gedaan hebben, Nossa asilo que provérbio ta bisa. we hebben gedaan wat de spreuken zegt, Nos yunang lang ta bom. zijn onze kinderen goed Nunca opgevoed. nos yunang do na nos dole We cabeça. hebben, onze kinderen hebben ons nooit Nou, ik heb een hoofdpijn bon gegeven. Ze hebben een goede opleiding Na tudo afgelopen. tempo completo de Ze ministério. werken allemaal voltijds in de Na bediening. cano com reputação neti. Ze wandelen met een goede Esse reputatie. significa com mucha nos asi coisa de mala En dat mucha. betekent niet dat de kinderen geen stoute dingen doen, Pero bota corriginang. maar je corrigeert Bota ze. corriginang segundo Deus palavra. Je corrigeert ze volgens Gods woord. You botinho corrigir tur dia. Kinderen moet je dagelijks corrigeren. Pero unta tur dia botinho corriginang com mang bruto, com grita, com suta. Maar het is niet elke dag of dagelijks moet je ze met een harde hand Botinho corrigeren. corriginang com palavra. Je moet ze corrigeren met Botinho woorden. pone opção para nang Je dilante. moet opties voor ze zetten. Prêmio. Een beloning. Bisa si boa si tal coisa de awe, bota mais tal coisa. En je zegt, als je vandaag dit doet, dan krijg je morgen dat. Que é mucha sa emitiu meter ribedia ei. Dus het kind weet, ik heb een doel voor Que deze botinho dag. treine mucha. Dus je moet de kinderen trainen. Que ore papi over de matrimônio. Als ze het hebben over huwelijk. Ore bisa over si boa casar. Wanneer het praat over als je een vrouw of een man Da vindt. favor de Deus baia. Ik heb de gunst van de Heer Que bota si com ontvangen. favor de Deus. Wat doe je met de gunst van God? Bota cuide. Je verzorgt het. Si boa favor de Deus, que bota assim. Wat doe je als je gunst van Wat ik God? idee. Je behoedt het. Pensei mes, Daarom, boek de provérbio, het boek van Spreuken, ele ensinava com quem botinho cana. die leert je met wie je moet wandelen. Hallo. Opende não sabe com quem não tem cana. Er zijn vele mensen die niet As weten te met wie ze cohinde moeten mes te wandelen. warusinha. Zelfs dit moeten mensen Bo you também leren. tem warusinha. Je kinderen moeten het ook Bo leren. mes tem warusinha. Jij moet het zelf Bo no leren. bocana Je culturende. kunt niet met iedereen Bota wandelen. ami tabisa. Het is niet ik die dat zeg. Si boque bate a discriminação. Als je het wilt, noem je het Pero bo no discriminatie. bocana culturende. Maar je kunt niet met iedereen wandelen. Paso as te ende na tabisa de discriminação. Zelfs die mensen die zeggen dat het Não tá pouco na discriminatie cana culturende. is, zij ook wandelen niet met Tu iedereen. rende com tabisa algo de discriminação. Iedereen die wat zegt over Não também tá discriminatie, discriminando. zij discrimineren ook. Que bem nós também papo desse. Dus wij gaan daar niet over Que lo hebben. que me que explicar botar. Wat ik u hier wil uitleggen É book is, que também ensinava com quem botinho cana. het boek gaat je leren met wie je moet Bota wandelen. agora Salmo 1. Kan je Psalm 1 herinneren? E também sabe o com quem bota para, com quem bota cinta, com quem bota cana. En die heeft het over, kijk met wie je wandelt, je zit en je praat. Provérbio te explicava na placa chiquito. En Spreuken legt het je tot in de details uit. E te ensinava também onde nós está bem. En het leert je ook waar we naartoe gaan. Kiko nós está buscar. Wat zijn we aan het zoeken? Kiko nós quer receber. Wat willen we ontvangen? Kiko botou ter conta com ele. Waar moet je rekening mee houden? Kiko nós temos assim para receber sabedoria, conhecimento e En compreendimento. wat moeten we doen om kennis, inzicht en wijsheid te E kunnen te ensinava ontvangen? como para bombida justo. Het leert je hoe je een rechtvaardig E leven também moet sabe o leiden. benefício de justo na Het zegt também. je ook de voordelen van de rechtvaardige. Kiko botou assim com o coração. Wat moet je doen met je hart?
E temor de Dios, que sakita 3 seconden. Wat brengt de vreze God met zich Assim mee? assim amo mais shopping cosmas. Zo leert het je ontzettend veel meer Anto mi dingen. recomendação na bota. En mijn aanbeveling aan u is, Avita dia quanto? vandaag is het de hoeveelste? Avita dia 6, toch? Vandaag is de 6e. Vou pouco começar a ler essa dia 6, provérbio 6. Je kunt vandaag beginnen met spreuken 6. E op tem de 6e. provérbio para todo dia. Er is een spreuk voor elke Tem dag. 31 di não. Er zijn er Também 31. ribe dia, se da manhã tá 7, lees o provérbio Als het 7. morgen 7 is, lees spreuken 7. op Quanto die brua dag. nunca. Je raakt nooit in de Que war. hasta assim na sabe Deus tá. Zo wijs is God. Anto botar em sabedoria per dia. En je krijgt wijsheid voor die dag. E aceita lo que nós temos ter. En wat we nodig hebben. Está boek de instrução. Het is een boek van instructie. É boek de ensinança. Het is een boek van lering. Eu pensei, vou ter que ler. Vou ter que ler. Daarom moet je het lezen. Je moet het lezen. Tem 3 tipos de caráter que eu vou expressar de boek. Er zijn 3 typen karakters die worden uitgedrukt in het boek. E prometa. De eerste is Ende que tem bom caráter. iemand die een goed karakter heeft. E de 2, ende que tem mal caráter. Een tweede, iemand die een slecht Anto que de karakter 3 heeft. está. Not in karakter. Ende que não tem caráter. En iemand die geen karakter heeft. Melhor não bisabo, bo tem mal caráter. Beter zeggen ze tegen je dat je een slecht Não bisabo, bo karakter tem hebt. bom En caráter. dat of je een goed karakter hebt. Não bisabo, bom tem caráter. En iemand die tegen je zegt, je hebt geen karakter. Você que vai significar, não? Weet je wat dat betekent? Se ende bisabo, bom tem caráter. Als iemand tegen je zegt, je hebt geen karakter. Tem coisa mais terrível com ele. Tem ofensa mais grande como põe Dat na is de vida. grootste belediging die je kunt krijgen in je leven. Al menos se você aqui que tá caráter, então. Tenminste als je weet wat karakter is. Boa vida Jouw leven e boa integridade en je integriteit tá basado em bom caráter. is gebaseerd op je karakter. Se você não tem integridade, Als je geen integriteit hebt, significa que não tem caráter. betekent dat je geen karakter hebt. Ende com integridade Iemand met integriteit tem karakter. heeft een karakter. Essa é a sua foundation. En dat is zijn Não me basis. explicar, o meu per turcos de vida. Laat me je vertellen, je kunt alles in het Meu leven caráter kwijtraken. sim ainda perde. Maar mijn karakter verlies ik wel Meu per niet. casa, meu per auto, meu per sen, Huis, mijn auto, geld. pero caráter, Maar o bo perde caráter. karakter, als je dit verliest. 3 tipos de caráter. 3 typen karakters. É que botin é que tá para cubo, Je hebt de ene die met je staat, passou para bota querer, bota para algo. omdat je ergens voor staat. Então bote En je hebt de ene que tá para cubo, passou para bota contra de algo. en die ene die met je staat omdat je tegen iets bent. Okay, botar é tinha nanta cana cubo. En je hebt mensen die met je wandelen, Não omdat je passou zijn, nanta, não passou nanta full cubo. niet omdat ze je volledig steunen. Tá passou para bota querer de cos. Het is omdat jij ergens in Nanta meta gelooft querer de cos. en zij geloven er ook Então in. nanta para cubo pecosi. En ze staan met je daarvoor. De momento como bisa amita contra de tal cos, En het moment dat je zegt, ik ben tegen iets, nanta vai lagabo. dan laten ze je Mas achter. nanta cubo para lo que bota para pessoa. Want ze zijn alleen met je voor wat je voor staat. Então botem isso, En je hebt de andere, que se você bisa mita contra de tal cos, als je zegt, ik ben tegen nanta iets, join bo. dan verenigen ze Mas zich over met je. nanke bike, nanke para cubo contra de tal Want cos. ze willen samen met je staan tegen iets. De momento como bisa, Het moment dat je zegt, amita para tal cos, ik sta hiervoor, of weer iets anders, nanta vai lagabo. dan laten ze je achter. Paso na note cubo pa ecosi. Want ze zijn niet met je daarvoor, het nieuwe. Pero boting isso, Maar je hebt de ene que tá para cubo, die met je staat de bom e de malo, in goede en slechte. de riqueza e de pobreza, In rijkdom en de armoede. maleza e de saúde. In ziekte en gezondheid. Então você quem me sita ene principal pavo? En weet je wie de belangrijkste persoon of E me sita pavo? voor jou moet zijn? Boca sa. A parte de Cristo tem tudo ora, pero Ja, na Jezus terra, is er alles, maar op aarde boca sa. je vrouw of je man. E se você não tá casado ainda, En als je nog niet getrouwd bent, dia que boca sa, de dag dat je trouwt, e me sita boca sa. moet het je vrouw of je Tem man gente zijn. como tá para com de bom e malo, Dat is iemand waarmee ik sta in de goede en riqueza, pobreza, slechte tijden, rijkdom, Salut, armoede, maleza. gezondheid, ziekte, momento não difícil, moeilijke e tijden. tá para com mim, Die staat met e tá mij para com ele. en ik sta met haar. Então nós chama essa lealdade. En we noemen dat loyaliteit. Então,
Si vos logra den iglesia, En als het je lukt in de gemeente hay un par junto cubo, een paar vinden die met je staan, va logra hopi. heb je heel veel bereikt. Va logra hopi. Dan heb je heel veel Ita bereikt. kon fe kubo ta in desenang En ik vertrouw erop dat je een van hun bent.